But I'm out on the road again. I'm on the road again. But I'm so tired of crying. But I'm out on the road again. I'm on the road again. In de zomer zijn ze niet van de weg af te slaan. Maar nu de winter is begonnen, wordt er overgeschakeld naar fietsen voor echte diehards, mountainbiken. En in de Zeeuwse ATB wintercompetitie gaat het in totaal om 10 wedstrijden. En wedstrijd nummer 7 wordt hier in Hulst gefietst met meer dan 140 fanatiekelingen aan de start. 10 verschillende plaatsen is 10 verschillende parcoursen. Ja! Als je hier komt en volgend jaar, dan zullen we wellicht precies hetzelfde rijden. Maar als het weer de week daarvoor anders is, ja, dan heb je een ander parcours. Het is iedere week verschillend. Dat is het mooie van mountainbiken. Mountainbiken is eigenlijk een zomersport. Hier bij ons in Zeeland is het eigenlijk een wintersport, want in de zomer hoor je en zie je het bijna niet, maar in de winter heel veel. Opschakelen, terugschakelen, blijven rijden. Goed zo. In de zomer doe ik aan wegwielrennen en in de winter doe ik aan ATB. Omdat ik een heel jaar wil fietsen, dat is eigenlijk een beetje de opsteek. Jongens, opgelet! Het is eigenlijk een zomersport. Maar de wedstrijden zijn heel ver uit de buurt en daar heb ik eigenlijk geen zin meer in. Ik probeer altijd een beetje in de buurt te blijven. En wat vind je leuker, wegwielrennen of het mountainbiken? Mountainbiken. Omdat het ligt me iets beter als weg. Ik kan wel hard rijden, maar ik ben geen sprinter. Hier rechts, rechts, rechts. Jij hebt net met je vader alvast even het parcours verkend. Hoe ging dat precies? Nou, we gingen gewoon eerst een rondje bekijken hoe alles lag. En dan gingen we gewoon alles rustig aan doen. En dan gaf hij mij wat tips hoe ik het moest doen. En toen gingen we een rondje toch best wel al snel rijden. Wil niet erbij blijven, hè? Mountainbiken ziet er voor mij in ieder geval een stuk spectaculairder uit. Maar wat is nou gevaarlijker? Ik denk toch het wegwielrennen. Omdat die snelheden veel hoger liggen. Kijk, als we hier tussen 25 en 30 gemiddeld rijden, dan echt stevig gereden. En bij de koers ligt dat een stuk hoger. Dus als je dan valt, dan val je ook veel harder. Ronden te rijden hebben we hier voor het nummer 7, oftewel Joppe Sterk uit Stekenen. Zo, jij bent als derde geëindigd. Gefeliciteerd. Dankjewel. Ik heb hier lang voor getraind en het is toch best goed gegaan. Dus ik ben blij. Hoe gereden? Tweede prijs. Hij fietst papa er al bijna uit? Of? Nee, dat nog niet. Maar dat gaat niet lang meer duren. Eigenlijk sluitend positieve reacties, dat het parcours mooi is, dat het snel is. De meesten vinden dat prettig. Er zijn ook mensen die het liever wat moeilijker hebben. Dus ja, het kan natuurlijk nooit voor iedereen 100% tevreden zijn. Maar nee, we hebben enkel positieve reacties gehoord. Het was zwaar. Ik
kon niet mee met de eerste, maar ik ben tevreden. Tweede. Hartelijk gefeliciteerd. De tweede prijs.